ik kwam in die tent. Ik zei dat scootje volg al en ik denk van dat wil ik volgen direct. Wiebe van der Wal iepende snijn de doop van zijn eigen scootje. De broekophouder is nou officieel het tweede scootje van het dorp Jestemar. Maandlang werken Wiebe met zo'n 15 man on het scootje. En toen kwam het moment dat ze alle jaren naar uitzien hebben, de doop. Ja, we net aan werk, hè. Dat bloed, zweet en traan. Maar ja, we hebben vorige week helemaal schilderen. En nu ben we verleden week begonnen met trainen. Dus ja, nu kunnen we echt los. Nu kunnen we genieten. Burgemeester Jeroen Gebben van Tietjextra Deal is grutsk op het tweede scootje van het dorp. Dat mag toch mooi. En dan ik mij zo mooi naam, de broekophouder. Dit is mij het dorp en toch het dorp ontstien. Ja, dan ben je keer als burgemeester alleen maar grutsk op bezig. Een groot part van de bemanning had geen ondervinding in het scootje zien. Maar dat oefent elke niet op zijn eigen wijze. Het is geweldig hoe deze bemanning het oppakt. Ze zijn lekker rustig, ze doen hun dingetje. En ze zieken informatie op internet. Ze er een jaar die had een heel hoorboek hoe ze luisteren. Ze zijn er al mee bezig. En ja, ze zien verleden week al een big smile toen we van boord gingen. En dat doe je het vaak dus. Het gaat om meerskip en mensen die mij ook wat dingen kleer krijgen kennen, dan kind dat in dit dorp. Dat is echt een typisch Fries voorbeeld van meerskip. De broekophouder zult deze simmer wedstrijden zielje. En daar is al voor traind. Verleden week sneeuw ben we het water opgegaan, maar windkracht 6. En normaal wordt een wedstrijd uiteindelijk uitschatten met eindwindkracht 4. Dus weer verbanning voor een vuurdoop. Ja, dat is wel mooi, weer geweldig. Heel veel plezier ermee.